Iris Hond had ook al een relatie met Javier Guzman, niet alleen Marco Borsato en naar verluidt Matthijs van Nieuwkerk zijn ooit betoverd geweest door de charme van pianiste Iris Hond, naar nu blijkt, zou ook cabaretier Javier Guzman iets met haar gehad hebben. Tot een jaar geleden was Iris Hond niet meer dan een talentvolle pianiste, intussen geniet ze vooral bekendheid door haar affaire met Marco Borsato. Onlangs werd Story opnieuw geattendeerd op wat wederom een bekende ex-geliefde van Iris zou moeten zijn, cabaretier Javier Guzman. Als Story hem daarmee confronteert, zegt Javier, ja, wat doet dat ertoe, daarmee lijkt hij het gerucht te bevestigen. Iris was onbereikbaar voor commentaar.